Dag, ik ben Bob van Bob's Vinyl, online platenzaak op bobsvinyl.nl, maar zoals je ziet ook een fysieke winkel. Wij zitten in het prachtige Aarle-Rixel en dat is zeker de moeite waard om een keer langs te komen, want wij hebben de bakken altijd rammetje vol staan met mooie, nieuwe en tweedehands LP's. Wat wij ook hebben zijn veel vinyl accessoires, waaronder LP-hoezen, beschermhoezen, binnenhoezen, kortom alles om jouw LP's in topconditie te houden. Ik krijg er best veel vragen over die hoezen, want we hebben ze in verschillende soorten en maten. Vandaar deze video. Ik ga je uitleggen wat de verschillen zijn en wat de voordelen en nadelen van de diverse hoezen zijn. Ik laat je aan het einde van de video ook zien wat mijn persoonlijke voorkeuren zijn, dus in welke hoezen ik mijn LP's thuis in de kast heb staan. We beginnen deze video met de beschermhoezen. Beschermhoezen zijn dus hoezen die je om jouw platenhoes heen doet om ze te beschermen tegen bijvoorbeeld krasjes die ontstaan als je ze in en uit de kast schuift. Shelfware heet dat. Ik begin met ons populairste item, dat is de glasheldere beschermhoes. En die doet zijn naam eer aan, zoals je ziet. Een echte heldere hoes. Dun plastic, maar ja, hij ziet er heel mooi uit. Geeft de plaat alleen een extra glansje, maar verder zie je nauwelijks dat er een hoes omheen zit. Perfecte pasvorm. We hebben hem in twee maten. Voor de enkel LP's en voor dubbel LP's een ruimere hoes. Daarbij wel een aantekening. Vroeger maakten ze de dubbel en gatefold hoezen iets kleiner. Tegenwoordig gebruiken ze dikker karton. Is vaak de rug iets breder. De oudere gatefold en dubbel LP hoezen passen vaak nog perfect in de enkel LP hoezen. Hou daar dus rekening mee. We hebben ze in pakken van 100 stuks. Dus voor enkel LP's en voor dubbel LP's. Tevens de voordeligste optie is dit. We hebben hem ook een maatje kleiner voor singeltjes. Je ziet het, die passen er ook enorm mooi in. Lekker strak om het hoesje. En die hebben wij ook in pakjes van 100 stuks. Ook een populaire hoes is de iets zachtere hoes. De standaard kwaliteit hoes. Je ziet het, die laat een beetje een melkachtige kleur achter op de hoes. Maar het is ja, wel een stevigere hoes van zacht plastic. Deze is universeel, dus hier passen zowel enkel als dubbel LP's in. Ook een veel verkochte hoes. Die hebben wij in pakken van 50 stuks. Maar ook voor de klein gebruiker in pakjes van 10 stuks. Die hebben wij dus voor LP's. 1 maat voor dubbel en enkel LP's. We hebben ze ook voor mini LP's. De zogenaamde 10-inch EP. Die verkopen wij in pakjes van 10 stuks. Passen daar ook heel erg mooi op. En we hebben ze voor singeltjes. En dan zijn ze iets ruimer dan die glasheldere hoes. En die hebben wij in pakjes van 100 stuks. Dan nog een hele mooie van het ja, high-end platenlabel Mobile Fidelity, MoFi. Die hebben ook een lijn hoezen op de markt gebracht. En dat zijn ontzettend mooie hoezen. Deze heten de Ultra Clear Record Sleeves. Dat is eigenlijk een item dat precies tussen die twee in zit, die ik net liet zien. Namelijk hij is glashelder. En hij is wat dikker en wat van zachter plastic. Hij is ook wat duurder. Hij moet ook echt uit Amerika geïmporteerd worden. Vandaar dat de prijs wat hoger is. Maar het is wel een ontzettend mooie hoes. Mooie pasvorm voor zowel enkel LP's die ik hierin heb als dubbel LP's. Tenminste, dit is een flinke gatefold hoes. En die past er ook perfect in. Hele mooie hoes. Dus eigenlijk ja, the best of both worlds. Wat dikker en ook glashelder. Dat is dus de Ultra Clear Record Sleeve van Mobile Fidelity. Dan de laatste optie in deze beschermhoezenreeks, dat is de PVC hoes. Dat is eigenlijk een ouderwetse hoes, die wordt weer opnieuw gemaakt. Die waren in de jaren 60 en 70 enorm populair. Je ziet ze nog vaak als je tweedehands platen koopt, zitten ze er vaak omheen. Met zo'n ja, ribbelrandje, gestanst randje. Heel erg stevig. Je hoeken van je platen zijn ook enorm goed beschermd door dit materiaal en dat randje. We hebben deze in een mooi formaatje waar enkel en dubbel LP's prima in passen. We hebben ook nog een speciale gatefold hoes in die lijn. Dat is dus een hoes die jij open kan klappen.
Een zogenaamde tunnelhoes noemen ze ook wel. Dus daar schuif je de hele hoes doorheen en dan heb je aan de binnenkant ook bescherming. Dat is wel de duurste optie. Die verkopen we ook per stuk. Dan gaan we nu naar de binnenhoezen. Want die binnenhoezen die zijn minstens net zo belangrijk als de beschermhoezen. Nee, dat zeg ik eigenlijk verkeerd. Die zijn nog veel belangrijker dan de beschermhoezen. Want ja, gebruik in ieder geval altijd gevoerde, dus met plastic gevoerde binnenhoezen. Heel erg belangrijk. Veel te veel nieuwe LP's komen nog steeds met kartonnen of papieren binnenhoezen. Als je die platen eruit schuift, dan hoor je het al kraken en dan hoor je eigenlijk al krasjes ontstaan. En dat is zonde. Vervang die hoezen dus altijd door een gevoerde binnenhoes. Heel erg belangrijk. Wij verkopen dus ook niet anders dan gevoerde binnenhoezen. Ik heb ze in een aantal soorten. Ik begin met de populairste. Dat zijn de standaard gevoerde binnenhoezen. Die verkopen wij in wit en in zwart. De kwaliteit is precies hetzelfde. We hebben ze in pakjes van 10 stuks en van 100 stuks. En ze hebben mooie afgeronde hoeken, waardoor je de hoes makkelijk weer in de platenhoes kunt schuiven. Hartstikke mooi. Ze hebben ook een strakke pasvorm, zodat er altijd de originele binnenhoes bijvoorbeeld, die van karton is vaak, en inserts mooi bijpassen. Dus die kan er mooi naast. Mooi. Die hebben wij dus voor 12-inch LP's, maar we hebben ze ook voor singeltjes. Die hebben overigens geen afgeronde hoeken. Die hebben wij in pakjes van 100. Ook een aantekening daarbij. Singlehoesjes zijn al heel krap. Die zijn eigenlijk het formaat van een binnenhoesje. Waardoor je deze er niet in het hoesje kan doen vaak. Maar ik steek ze er vaak dan achter het hoesje. Past perfect. Beschermhoesje eromheen. En de binnenhoes achter het hoesje. En dan hebben we hem ook nog in de EP maat. Dus de 10-inch maat. Pakjes van 10. En ook die past perfect. Ook naast een bestaande kartonnen binnenhoes. Die dus kraakt en die we dus niet meer gaan gebruiken. Maar past er dus mooi bij. Dan gaan we nu naar de Japanse binnenhoezen. Ook wel best wel een goede uitvinding. De Japanse persingen komen vaak in dit soort binnenhoezen. Een hele strakke U-vormige hoes. En het voordeel daarvan is, ik heb hier een kartonnen binnenhoes. Dus zo'n slechte binnenhoes die we zeker moeten vervangen. Maar deze U-vormige Japanse binnenhoes past daar perfect in. Dus die schuif je er gewoon in en dan maak je eigenlijk je eigen gevoerde binnenhoes. Goede uitvinding van de Japanners. Klein nadeeltje is dat na een aantal keer gebruiken kan het zijn dat die hoezen wat gaan opfrommelen. We hebben die in pakken van 50 stuks. En ook voor singeltjes 50 stuks. En dat heeft ook het voordeel dat die vaak dus wel in die single hoesjes passen. In tegenstelling tot die grotere hoesjes. Passen deze er wel heel netjes in. Top. Goed bedacht door de Japanners. Dan gaan we naar de laatste versie die we hebben. Ook een hele mooie. Weer van Mobile Fidelity Mofile. De Original Master Sleeve. Ja, die high-end persingen van dit label die komen vaak in die hoezen. Of eigenlijk altijd. Die zien er als volgt uit. Hele mooie strakke binnenhoes. Van plastic. Met een, ja, er zit iets van rijstpapier tussen. Heel mooi. En die kunnen wij zo in een platenhoes schuiven. Het grote voordeel van deze hoezen is dat ze een uitmuntende antistatische werking hebben. Alle gevoerde hoezen hebben een antistatische werking, maar deze is daar wel grootmeester in, mag ik zeggen. Dus de Original Master Sleeve van Mobile Fidelity. Dan heb ik nog een aantal andere hoezen voor je. Dan heb ik nog een paar standaard hoezen die eigenlijk kwijtgeraakte of kapotte platenhoezen vervangen. Vroeger kreeg je 12-inch singles vaak in zo'n blanco, zwarte of witte platenhoes. Die zijn vaak aan vervanging toe. Nou, daar hebben wij deze voor. De verkopen per 5 stuks. Ik noem ze maar 12-inch single hoezen. Omdat er zo'n gat in het midden zit, kun je zien wat er op het label staat. Hartstikke handig. We hebben deze ook helemaal dicht. Dus gewoon blanco hoezen. Kan je een platenhoes mee vervangen die bijvoorbeeld kwijt is geraakt. Wit of zwart,
kunt er nog een eigen tekening op maken, ook als je wil. Die worden trouwens ook vaak besteld voor bandjes die in een kleine oplage platen maken en die zelf een zeefdruk maken op die hoes of zo. Dan hebben we ook nog picture disc hoezen. Dus hoezen met een groot gat, zodat je de picture disc ziet. Die kun je bijvoorbeeld in je kast zo zetten, maar ook tegen de muur. Ik doe er dan wel altijd even een beschermhoesje omheen. Die beschermt de picture disc dan ook wat beter. Maar ziet er hartstikke mooi uit. Dat waren de hoezen. Ik ga nu nog even laten zien hoe ik mijn eigen collectie opberg. Het zal je niet verbazen dat ik mijn binnenhoezen allemaal vervang door een gevoerde binnenhoes. Heel erg belangrijk. En dat ik mijn platen voorzie van een mooie beschermhoes eromheen om de hoes te beschermen. Dat doe ik niet op deze manier, niet met de opening aan de zijkant. Want als ik ze dan in de kast zet, ik heb ze allemaal in rijtjes naast elkaar staan, gaat daar opstropen. En dat willen we niet. Ik doe dus de opening aan de bovenkant. Ik doe de plaat er zo in. Ik doe nog iets, want ik kan nou natuurlijk niet bij de zijkant om die plaat eruit te halen. Ik doe de plaat erachter. En dan haal ik de plaat er heel makkelijk uit als ik hem wil draaien. Dus zo staan ze bij mij in de kast. Voor gatefold hoezen geldt dat ook. Doe ik ook de opening aan de bovenkant. En dan heb ik de platen mooi tussen de gatefold zitten. En haal ik ze er zo uit. Hartstikke handig. Wat ik ook doe, want ik ben natuurlijk een super nerd. Ik plak altijd de stickertjes over. Dus ik peuter ze eraf van de shrink wrap. En dan plak ik ze over, tenminste als het lukt, op deze mijn eigen platenhoezen. Als het niet lukt, knip ik ze uit en doe ik ze in de hoes. Welke gebruik ik nou? Nou, ik gebruik zelf, zoals je al zag, de zwarte gevoerde binnenhoezen. Ik heb gekozen voor zwart, want die vind ik gewoon iets mooier. Ziet er iets chiquer uit, vind ik. En ik gebruik die Ultra Clear, tenminste sinds kort gebruik ik die. De Ultra Clear van Mobile Fidelity. Die zijn wat duurder, maar ik vind ze gewoon ontzettend mooi. Lekker stevig. Ja, ziet er enorm mooi uit in mijn kast. Ook de rug ziet er mooi uit. Je kunt altijd de titel nog lezen. Geen dikke rand zit eraan of zo. Vind ik een hele mooie hoes. Nou, ik hoop dat ik jullie een beetje wegwijs heb kunnen maken in ons hoezenassortiment. En mocht je een keuze hebben kunnen maken, dan surf snel naar bobsvinyl.nl en daar kun je alles bestellen. Of kom naar onze winkel in Aardrijksel, daar hebben we ook alles op voorraad. Hartelijk bedankt voor het kijken en graag tot ziens. Doei!